toekomstige mama en papa. Het moet niet zijn, de laatste dagen waar ik zag die me die betreffen. Misschien verstaat niet goed wat dat er al is aan het gebeuren, maar ik zou het wel willen vertellen, het wil echt niet te lange duren. Ik wil je er even meenemen met mijn verhaal, van het min beperkte perspectief dat mijn blik bepaalt. Maar toch vind ik het waardevol voor het te kunnen vermelden, voor mezelf voor te stellen aan mijn twee toekomstige helden. Vanaf dat je zwanger was, mama, was ik op helden. Toch de sperma zelf zoek achter het einde van mijn pelgrimstocht, de helse onderneming. Maar ik alleen bleven op het einde van de rit leven, lijkt dat ik een echte zwemmer was. 2 weken later was ik daar, er is geweldig. Tot de 4e week haak ik al de grotten van een speldenkop. Een weken later werd mijn ruggen met een brein gevormd en ik al onder 25 cellen in eigen vorm. De 6e week klopt mijn hart al ritmislieders, neem ik al zuurstof en voeding up, justelijk gidder. De liefde is al tastbaar aanwezig, concreet weken 8 aan mijn lichaam start voor het eerst met de beweging, maar ik zit nog zo klein, mama. Dat is geen keuren dat het voelen van mijn eerste schub nog 10 weken kan teuren. Mijn vingers en mijn teen kregen langzaam aan directie en in week 9 kreeg mijn gezegd een beetje expressie. Mijn oogleden worden als ze harder en ze zinder het moment dat de vliezen tussen mijn vingertjes verdwijnen. Ik was lekker kekkervestje, maar nu wordt het meer mens. Wat is de definitie en wie bepaalt er de grens? De eerste week is ik geen embryo, maar een foetus. Mijn spieren starten met het ontwikkelen en er gebeuren zoveel en ik ken mijn zenuwen en organen zijn aan het ontwikkelen. De 12e weken maak ik zelf hormoon aan die me prikkelen. Mijn nagels beginnen groeien, mijn nagels ja de minnen. De 13e weken produceren mijn nieren urine. Ik doe mijn eerste plasjes, mijn botten worden concreter en mijn stemband ontwikkelen. Kan niet wachten voor te spreken. De 16e weken kan ik al doen zoeken we peesje. Vanaf nu kun je er zien of dat ik een jong ben of een meisje. De 18e weken oefen ik op ritueel. Like ademhalen, slijk, laten 6 mijn eerste heel. De 19e weken kan ik al loren, just like junder. Aan 21 weken kan ik zien en ik glunder met onderbewust besef dat er een wereld vol ervaren. Aan 22 weken kreeg ik al mijn eerste oren, ook al zit nog ingekapseld en kan er niet aan doen, maar 23 weken ver en nu wordt het massa's goed. We zijn al big al 6 maanden, we zijn groot dat toch het schoolste dat een mens in zijn leven zo kan overkomen. Het creëren van nieuw leven, pure liefde wordt geboren, maar 23 weken later voel ik me verloren, omdat tussen junder beide duidelijk gesprekken waren over of dat je me wel in je leven wil, dan kan ik veroorloven. Want hiervan ben ik alles zeker comfortabel en herkenbaar. Maar wat ik niet weten is dat mama en papa al een paar weken overwegen voor mijn leven stop te zetten en een abortus te plegen. Maar ik zit op dit moment al aan het bewegen, like hier. Ik zit aan het oefenen op het huis met aan het eten, like hier. Ik kan misschien nog niet redeneren en spreken, like hier. Maar ik ken die van ben de 6e drang voor te willen leven, like hier. Dus bij deze mijn brief, mijn kant van mijn kleine verhaal, voordat je de knop zo tegenhaalt en de trekker overhaalt. Al zijn er twijfels of problemen, is er nooit zo'n goede reden voor een levend wezen zijn leven of te gaan nemen. Het eind, je toekomstige dochter of zoontje.